Het volgende item gaat over waarschijnlijk gedumpte hangbuikzwijnen. En om deze hangbuikzwijnen goed te kunnen begrijpen, gaan we het uit hun perspectief bekijken. Wij hebben wederom een melding gekregen via de dierenambulance voor 2 hangbuikzwijnen die waarschijnlijk weer gedumpt zijn in de gemeente Gaarsterland. Het is gepubliceerd dat de beesten gevonden zijn en of de rechtmatige eigenaar zich maar kon melden. Dat is tot op heden niet gebeurd, vandaar dat we nu bezig zijn om de zwijnen ergens anders te plaatsen. Er stond een oproep in de kranten van, nou ja, Bergen bent, dat eigenaar zich melden wordt. Nou ja, dan hebben wij bellen, zij het bellen en moeten we weer ombellen, hebben een maandje afwachten, toen ben we bellen door de gemeente. Nou ja, dat zie je, geen eigenaar vond hier. Dus dat zat wel ben wij er enthousiast voor worden. Ik ben wel grappig geweest, mijn buurman had ik hier, nou ja, dat is dan een maandje, nou ja, daar heb ik wat minder mee. En, nou ja, ze hebben me verteld dat die heel aanhankelijk en lief zijn. Dat is wel leuk om erbij te hebben. Nou, dan heb je wat variatie, nou, ik heb hinders, ik heb kei, ruiten, nou ja, katten genomen, er zijn jongen, dus ja, dat is rotten en knien en schildpad, van alles, ja. En nou 2 hangbuikzwijnen. Ja, wel wat nice.